Het is sowieso een mooi verhaal. Hè? Een streek waar nog van alles te zien is en te horen is. Bijvoorbeeld ook, heel veel mensen heten nog Turk met de achternaam bijvoorbeeld. Museum Het Bolwerk vertelt het verhaal over de Staats-Spaanse linies. De oorsprong van de betrekkingen tussen Nederland en Turkije zijn hier ontstaan. Wat ik heel erg fijn vind om uit te leggen aan mensen is wat die Staats-Spaanse linies in Zeeuws-Vlaanderen, West-Zeeuws-Vlaanderen hebben betekend voor de ontwikkeling van Nederland. Hier in de streek zijn eigenlijk de eerste Turks-Nederlandse diplomatieke betrekkingen ontstaan. In 1603 is er een zeeslag geweest, de Slag om Sluis. En de Spanjaarden hebben die verloren. Die hebben zich verschanst in Sluis. De Spanjaarden die vochten met verschillende typen schepen, waaronder nog ouderwetse galeien. En die galeien, daar zaten slaven op, die galeien moesten roeien. En die slaven kwamen voor een heel groot deel uit het Ottomaanse Rijk. Noemen we maar voor het gemak even Turkije. Ja. En die werden meegenomen naar Sluis. Uiteindelijk, toen Sluis viel, zijn die slaven bevrijd. En Maurits en de zijnen die dachten, daar moeten we gebruik van maken, want die Ottomanen die zitten aan de zuidkant van het Spaanse Rijk. Dat kan een mooie andere tegenstander zijn. En dat was het natuurlijk ook. En toen zijn de eerste, nog niet direct, maar na een aantal jaren zijn de eerste diplomatieke betrekkingen gekomen. Eigenlijk naar aanleiding van de bevrijding van die Turkse slaven. We hebben natuurlijk hier vlakbij IJsendijke het gehucht Turkije. Wat minder mensen weten is dat als je van Turkije langs binnendoor naar Waterland-Kerkje rijdt, dat er nog een schans is geweest. Er staat ook een prachtig bordje bij, Constantinopel. En binnenkort hebben we dan ook een lezing daarover. En het historische karakter van dat ontstaan, dat wil ik graag in de lezing naar voren brengen. En tijdens de lezing zal ook daarna de ambassadeur van Turkije in Nederland, mevrouw Yazgan, ook nog een verhaal vertellen over de huidige betrekkingen tussen Nederland en Turkije. 26 juni, vrijdagavond in de Mauritshof. En het start om 7:30. Het is iets anders dan de voetbalwedstrijd, maar het zou zomaar kunnen.